We zijn vandaag hier om uw zaak te behandelen. Een zaak die inmiddels in de media bekend staat als de Deventer-moordzaak. In oktober 2021 won de Nederlandse speelfilm de veroordeling 4 van de 5 Gouden Kalveren. Het Gouden Kalf gaat naar... De klusjesman Michael de Jong, die in de film werd neergezet als een slachtoffer van een mediahetze tegen hem door Maurice de Hond, kwam zelfs op het podium. En nam het Gouden Kalf voor beste bijrol van de acteur die zijn personage vertolkte in de film in ontvangst. Dankjewel. Het onderzoek naar Michael de Jong werd een maand na de moord abrupt gestopt. Maurice de Hond kreeg hulp van een hooggeplaatste klokkenluider die zijn bevindingen met de Hoge Raad deelde. Bevindingen die het daglicht niet konden verdragen. Want Michael de Jong was een politieinformant. En diverse documenten die tegen hem pleiten zijn aangepast of verwijderd, aldus de klokkenluider. Is hij het? 100% zeker. Hij moet de dader zijn. Nieuwe feiten in de geruchtmakende Deventer-moordzaak. Eerlijk is eerlijk, de film is goed gemaakt. En ook ik was er altijd van overtuigd dat Maurice de Hond het leven van Michael de Jong ten onrechte had verwoest. Maar toen ik Maurice er onlangs op aansprak en hij mij vertelde wat hij allemaal wist, viel ik bijna van de stoel. Hoe kon zoveel belangrijk bewijs, wat voor het oprapen lag, genegeerd worden door de politie, door het OM en door de media? Ik raad je aan om nu echt even de tijd te nemen en naar dit interview te luisteren. Want ik zeg het wel vaker. De onderste steen moet boven. En vandaag worden er stenen boven water gehaald. Die hetzelfde patroon vertonen van dingen die we in de afgelopen 4 jaar eerder zagen. En live in 5, 4, 3. Maurice de Hond, opiniepeiler, data-analyst. Je bent ook nog scheidsrechter geweest in je leven. Je hebt veel dingen gedaan. Maar dat je crimefighter was, dat heb ik nooit geweten. Dat ben je ook niet. Maar toch ben jij in dit dossier terechtgekomen. Maar ik vraag mij af, dat vroeg ik me af en nu nog steeds, hoe heeft dit dossier eigenlijk überhaupt jouw interesse gewekt? Nou, ik ben gewoon een nieuwsvolger en ik had ook in HB De Tijd artikelen over die zaak gelezen. Maar ik heb ook over andere zaken gelezen. Alleen op een gegeven moment werd Lauwers, nadat hij eerst vrijgesproken was, of althans vrijgelaten was door de Hoge Raad, vonnis was vernietigd, werd hij alsnog veroordeeld in Den Bosch. Toen hij weggeleid werd, is hij half gaan vechten. En dat werd een iconische foto die alle Nederlanders die oud genoeg zijn zich kunnen herinneren. Ja, want hij verzet zich enorm in die rechtszaal. Ja, hè? hij werd, terwijl hij dacht dat hij vrijgesproken zou worden, terwijl hij al in de gevangenis had gezeten. Toen wilde hij niet mee, zei hij, jullie doen het weer. En dit is het moment waarop hij door de bewakers werd weggeleid. En dat wilde hij niet. Nou, oké, dat had ik gezien. En daar had ik wel eens wat over in het openbaar gezegd. En toen kreeg ik van een groep die supporters van Lauwers, kreeg ik het dossier toegestuurd. Nou, ben ik gaan lezen. En het was net in de tijd dat de Schiedammer Parkmoord, waar iemand onschuldig vast had gezeten, dat er een groot rapport was uitgekomen van commissie Postumus, wat er allemaal fout was gegaan. En toen las ik het dossier. En toen dacht ik, ja, ik kom hier dezelfde dingen tegen als bij de Schiedammer Parkmoord. Gewoon dingen die gewoon logisch gezien niet klopten, onderzoeksmatig niet klopten. En toen dacht ik van ja, eigenlijk zou de Deventer-moordzaak hetzelfde onderzoek moeten krijgen als de Schiedammer Parkmoord. En daar sprak ik over bij de redactie van De Wereld Draait Door. En ergens in december 2005 ben ik in De Wereld Draait Door geweest met die oproep. Eigenlijk die Deventer-moordzaak verdient hetzelfde soort onderzoek, omdat daar dezelfde patronen zijn. Dat er zit een soort systematiek in. Nou, en toen kreeg ik kort daarna, en ook Knoops, dat is de advocaat van Lauwers, kregen informatie uit Deventer en wat andere informatie van mensen die het allemaal nog veel erger maakten dan wat het dossier al liet zien. En toen kwamen er 2 privé-detectives, rechercheurs, die waren aanvankelijk politieagent geweest, ook in Deventer geweest, met informatie. En die hebben nieuwe informatie boven tafel. Die kwamen naar jou toe? Naar mij en Knoops. En die hebben extra onderzoek verricht. Daar komen we straks op terug.
En met die informatie is een brief geschreven naar het OM, naar de top van het OM. En toen zijn ze nieuw onderzoek gaan doen. En toen werd ik als het ware de posterboy van dat nieuwe onderzoek. Maar toen kreeg ik ook weer zoveel nieuwe informatie. En alles wees niet alleen op grote fouten daar, maar wees ook op een soort systematiek. En die systematiek was voor mij iets waar ik me wel druk om maakte. Omdat ik gewoon, we leven in een rechtsstaat. En nogmaals, in Nederland gebeurt heel veel goeds. Maar juist de fouten moet je kunnen corrigeren. En als je die probeert te verbergen, dan dat werkt tegen mijn rechtvaardigheidsgevoel. Ja, je raakt nu een kernpunt aan, want ik heb jou leren kennen in 2020 rondom het coronadossier, waarin jij ook je rechtvaardigheidsgevoel en je logica liet spreken en een heleboel zaken aan het licht hebt gebracht. Daar hebben we interviews hier gedaan over het RIVM, over allerlei datafouten. En jij sprak ook zo nu en dan over de Deventer-moordzaak, die jouw interesse nog steeds had. Want er lopen nog steeds allerlei cold case kwesties, herzieningsverzoeken, et cetera. En ik heb altijd gedacht van, Maurice, sorry, maar ik heb de film gezien. Ik heb hem laatst nog eens gezien. Hier heb je gewoon een verkeerde afslag genomen. En waarom blijf je hier eigenlijk nog zo mee bezig? Dit klopt gewoon niet, hè? Je hebt een fout gemaakt. Dus toen jij daarover bleef praten, vond ik het eigenlijk eerlijk gezegd een beetje ongemakkelijk. Omdat ik jou hoog heb zitten en dacht van, maar hier zit je gewoon fout. Totdat jij op een gegeven moment mij meer informatie gaf en ik de moeite nam om naar je te luisteren en dacht, wauw. Je noemde net het woord systematiek. Er zit hier ook een systemische weeffout in dit politieapparaat, hoe ze werken en hoe de rechtsstaat dus functioneert, hoe dingen worden afgedekt. Dat zijn patronen die we ook in de coronatijd zagen. Hè? Het wegkijken, het niet willen toegeven van fouten. En toen had het mijn interesse en toen dacht ik van als deze zaak zo exemplarisch is voor wat we eerder hebben gezien in de coronatijd, dan moeten we het wel brengen. En daarom dat ik vandaag jullie aandacht vraag voor dit dossier, want Blackbox is in principe niet om individuele gevallen af te wikkelen. We zijn niet een Peter R. de Vries, hij leeft niet meer, maar dat soort programma's, die maken natuurlijk tv over individuele gevallen. Maar dit is systemisch en daarom doen we het wel. En Maurice, er is een fragment wat jij hebt aangereikt, wat jij hebt gevonden op YouTube, van Opsporing Verzocht uit 1999, waarin een oproep wordt gedaan aan mensen over informatie. En laten we daar maar eens even naar kijken. Op zaterdag 25 september belt een kapster met de politie in Deventer. Een zeer stipte klant is niet opkomen dagen en dat is niets voor haar. En als de politie een kijkje neemt bij haar woning hier aan de Zwolseweg, vinden ze haar levenloze lichaam. Ze is met messteken om het leven gebracht. Mevrouw Wittenberg was 60 jaar. Ze was ruim 2 jaar weduwe. Haar man was zenuwarts en ze hadden geen kinderen. Ze was een statige, zeer punctuele dame. Regelmaat was erg belangrijk voor haar. Ze speelde op gezette tijden, bridge en golf. Ze ging altijd naar de markt in Diepeveen en iedere week om dezelfde tijd naar de kapper. En ook binnen had ze zo haar vaste gewoonte. Zo zat ze graag hier in de serre. 'S Avonds deed ze altijd eerst de gordijnen dicht, dan de lampen aan en dan de deuren op slot. Zoals voor alles was er een vast ritueel. Donderdagavond, 23 september, rond 20:30 belt er nog een kennis. En wat er daarna gebeurt is onbekend. Misschien zat ze wel hier toen de deurbel ging en heeft ze open gedaan voor haar moordenaar. Meneer Smink, goedenavond en fijn dat u er bent. Waarom wordt een 60-jarige weduwe vermoord? Dat weten we helaas niet. Het kan om financiële redenen zijn. Ze is weduwe van een zenuwarts en was niet onbemiddeld. Het kan ook, maar meer aanwijzingen hebben we eigenlijk niet. Het kan ook niets met geld te maken hebben en bijvoorbeeld een emotioneel motief zijn. Ja, maar hebben jullie dan misschien aanwijzingen dat het in haar directe kennissen, familiekring, of dat het echt een buitenstaander is? Dat kan ook. Op donderdagavond 23 september, omstreeks 20:10... is er wat een getuige noemde een enge man gezien vlak bij de woning van mevrouw Wittenberg in de Kerkstraat. We zouden graag in contact komen met deze man of met mensen die hem gezien hebben. Het enige wat we weten is dat hij een blanke man is, 30 tot 40 jaar oud, en hij droeg donkere kleding. De politie zoekt naast deze 2 onbekenden nog een derde persoon, een briefschrijver. Want hier in de tuin van mevrouw Wittenberg is een afgescheurd stuk papier gevonden. En wat erop staat is nog goed leesbaar, omdat het rond die tijd nog mooi weer was. Maar de tekst stelt de politie voor grote raadsels.
Hierbij wil ik mijn excuus aanbieden, want ik durf niet zomaar bij u aan te bellen. Want ik weet dat u kwaad bent op mij en mijn vriend. Maar toch wil ik u mijn excuus aanbieden, dus doe ik het op deze manier. Want ik weet dat u voor de spullen die ik en mijn vriend hebben gestolen hard gewerkt hebben. Dus ik kan me voorstellen dat u kwaad bent. Nu zal u denken dat ik deze brief moest schrijven, maar dat hoefde ik niet, maar ik doe het toch. En ik hoop dat u mijn excuses aanvaardt. Als u van donderdag 23 op vrijdag 24 september iets gezien heeft wat verband kan houden met deze moord, of als u iets weet over die 2 onbekende mannen of over die briefschrijver, belt u dan met de regiopolitie IJsseland. Ja, dat was Opsporing Verzocht 1999. Toen was de wereld nog redelijk onschuldig. Jij hebt hier een laptop op tafel staan, Maurice. Dat is niet zomaar. Jij gaat 3 verschillende presentaties aan ons tonen waarin je stap voor stap gaat laten zien waarom jij denkt dat je gelijk hebt en niet de filmmakers en Bas Haan. En we beginnen met het plaatsdelict. We gaan even terug in de tijd. Jacqueline Wittenberg was de weduwe van de in Deventer alom bekende psychiater Dr. Wittenberg, die in 1996 aan een hartaanval overleed. Ernest Lauwers was hun belastingadviseur en kwam een paar keer per jaar bij hen over de vloer. Begin 1999 vroeg mevrouw Wittenberg aan Lauwers om Stichting Wittenberg op te richten, waarin haar erfenis na haar overlijden zou overvloeien. Ernest Lauwers zou na oprichting van de stichting de voorzitter worden, toen plots op 25 september 1999 het levenloze lichaam van de weduwe werd aangetroffen in haar woning. Nadat eerst Michael de Jong alias de klusjesman als verdachte in beeld was, werd plotseling het vizier gericht op Ernest Lauwers, die al na 3 maanden voor de rechter stond en uiteindelijk in het jaar 2000 voor 12 jaar veroordeeld werd voor moord op basis van 3 bewijzen. Een motief, een moordwapen en geen alibi. En daarmee was het boek dicht volgens de rechter. Maar het liep anders. Want Maurice de Hond beet zich vast in het dossier dat vol zat met onlogische elementen. Zoals de analyse van de politie over wat zich heeft afgespeeld op het plaatsdelict en wat dat zegt over het mogelijke motief en de psychische staat van de moordenaar. Maar ook hoe de politie zelf is omgegaan met belangrijk bewijsmateriaal. Want waar de politie normaliter in witte beschermende kleding een moordonderzoek doet op een plaatsdelict, kwamen ze nu in gewone kledij, wat hier goed te zien is linksboven in beeld, waar de rechercheur met zijn broek en schoen op de foto staat naast het zieloze lichaam. De politie trof naast het lichaam sporen aan, maar ook in de gang. En als we goed kijken naar het lichaam en de kledij, dan zien we dat het slachtoffer gewurgd is, maar ook tenminste 5 keer gestoken is met een mes. Bijzonder genoeg is er ook een afdruk in bloed van het moordwapen, een mes met een gebogen vorm op de blouse te zien. Reconstructie toonde later aan dat de messteken op de blouse lager zitten dan de messteken in het lichaam, die allemaal in de hartstreek zaten. Dit wijst volgens Maurice de Hond op het verslepen van het lichaam nadat ze eerder in de gang was gewurgd. Het verslepen heeft haar kleding vervolgens omhoog getrokken, waarna de messteken zijn toegebracht door de opgekrulde kleding heen. De messteken zijn zorgvuldig tussen de ribben ingestoken en dat in combinatie met het verslepen van het lichaam dat bijna ritueel is opgebaard onder het schilderij van haar overleden man, geeft cruciale informatie over het profiel, het motief en de emotionele staat van de dader. Iets dat door de politie niet is meegenomen in de zaak. Echter, in mei 2022 concludeert een cold case team dat is ingesteld door de Hoge Raad ook dat het lichaam is versleept en bevestigt daarmee de conclusies van Maurice de Hond. De rechter veroordeelde Ernest Lauwers op basis van 3 bewijzen. Namelijk dat Lauwers een financieel motief had voor de moord als voorzitter van Stichting Wittenberg. Een geurproef met een hond van een gevonden mes, het vermeende moordwapen, wees Lauwers aan als dader. En Lauwers zou vlak voor de moord nog gebeld hebben met zijn mobiele telefoon in de buurt van het plaatsdelict, in tegenstelling tot zijn eigen verklaring waarbij hij 25 kilometer verderop zou zijn, iets wat volgens het OM technisch onmogelijk was.
klinkt eigenlijk best wel aannemelijk. Hè? Hij jokt over de plek waar hij is. Hij is dus een kwartier voor de moord nog aan het bellen. Technisch gezien moet hij in de buurt zijn. Hij had een motief, hij kon over het geld beschikken. Hè? Hij werd er beter van, of in ieder geval het geld kwam vrij na de moord. En er is ook nog eens een geurproef gedaan. Het mes komt overeen met hem. ABC, hij is de dader. Ja. Nou was er één belangrijk ding niet gedaan. Namelijk, er was niet gekeken, is dat mes nou eigenlijk het moordwapen? En toen ik het dossier bekeek, was er iets interessants met dat mes. Het mes was namelijk 2,5 centimeter breed, terwijl de scheuren in de blouse waren 2 centimeter breed. En ik heb geprobeerd met de stof van de blouse, want ik dacht, nou misschien veert dat terug. Dus ik heb een mes genomen, wat dan het moordwapen zou zijn. Dat was een mes wat bij Blokker gekocht was. Dit ben jij echt allemaal zelf gaan onderzoeken? Ja, dat ben ik eens gaan doen. Want ik dacht natuurlijk, het kan best terugveren. Maar toen zag ik, wacht even, hoe kan je met een mes van 2,5 centimeter lemmet, kan je uiteindelijk een gat van 2 centimeter maken. Dus wat ze niet gedaan hadden, totaal niet, was onderzocht of het mes het moordwapen was. Wat ze eigenlijk zeiden, doordat die hond dat koppelt aan Lauwers, hebben ze 2 vliegen in 1 klap. Dan is het mes blijkbaar dan is Lauwers de moordenaar en het mes is blijkbaar het moordwapen. Nou, en wat gebeurde er? In de jaren daarna zijn ze op instigatie van de Hoge Raad alsnog dat mes gaan onderzoeken. En toen bleek dat mes, daar bleken sporen, wat kleine DNA-sporen te zijn, maar niet van de weduwe en ook niet van Lauwers. Toen zei de Hoge Raad, ja, hoe kan dit mes nou de reden zijn om hem te veroordelen, terwijl we niet eens weten of het moordwapen is? Nee, nog veel sterker. Dit mes was het moordwapen niet. Ja, maar dus de hond reageerde er toch op? Ja, dus de Hoge Raad in 2003 vernietigt dat arrest van Lauwers, omdat het mes het moordwapen niet was. Maar ja, dan is de vraag, hoe kan het nou dat die honden dat gedaan hebben? Nou, ze hebben gezegd, ja, die honden maken ook wel eens een keer een fout. Maar in 2007 was bij een andere zaak, was er iets gebeurd rondom dat geurproeven. En toen bleek dat die hondenbegeleiders fraudeerden bij de geurproeven. Die zijn voor de rechter geweest en ook veroordeeld. Want wat deden ze nou? De hondenbegeleider die met die hond er was, die hond gaf aan waar dan de geur was die van het juiste buisje. Er is echt een gerechtelijke uitspraak geweest. Er is fraude. Ik zie het ook, de kop van de Volkskrant. Gegarandeerd een positieve uitslag. Hoe de politie jarenlang sjoemelde met geurproeven. En wat er dan gebeurde was, degene die de sporen neerzetten, waren 7 buisjes. En 1 van de buisjes was van de verdachte. En dat moest hij 2 keer doen, 2 keer. En als de hond 2 keer het eruit pakte, dan was het een positieve dinges. Op zichzelf denk je, nou, een goede manier. Wat deed de man die het neerlegde? Die schreef op het bord voor degene met de hond welk buisje het juiste buisje was. En dan kwam die man met die hond en die zei, nou, mijn hond wijst buisje 3 aan en daar buisje 5. Dus positief. Wauw. En via later onderzoek, want dat artikel van de Volkskrant is gebaseerd op het feit dat dit team heeft 20 jaar lang onderzoek gedaan en die had 83% positieve uitslagen, terwijl het gemiddelde was 55%. En niet alleen Lauwers hebben ze dus onterecht gepakt. Er zijn 3-4 andere zaken waar zij hebben gewerkt, ook bij een moord in Kampen. Een positieve uitslag, terwijl de man het niet was. Waarom zou zo'n hondenbegeleidersteam met geurproeven met honden dat doen? Nou, en waarom zouden ze frauderen? Welk belang hebben zij daarbij? Ja, het is ook zelfs begrijpelijk. Kijk, ik heb veel politiemensen gesproken en veel OM-mensen. En ik heb grote waardering voor politie en OM. Die beseffen wat die dagelijks doen. Die zijn misdaad aan het bestrijden. Het overgrote deel van de zaken die ze hebben, als ze een verdachte hebben, gaat de verdachte ontkennen. Terwijl 80-90% van de gevallen is de verdachte de dader. En ze zijn blijkbaar bereid, en misschien ook begrijpelijk, om er alles aan te doen om degene die ze als verdachte zien veroordeeld te krijgen. Ja. En wat doen deze mensen dus? We gaan het een beetje een handje helpen. En in een groot aantal gevallen waar ze gefraudeerd hebben, was dat wel de juiste dader. Ja, misschien om een bekentenis af te dwingen, et cetera. En in hun denken, denken ze van op deze manier bestrijden we de misdaad. Het doel heiligt het middel. En wat er dan gebeurt, dat ze af en toe een verkeerde daarbij pakken, dat nemen ze op de koop toe. En er zijn te weinig correctiemogelijkheden in het systeem om, als ze een fout maken, om dat dan te corrigeren.
En dan zal jij maar net de persoon zijn die onschuldig is. En vervolgens hangt omdat er een geurproef positief is. Trouwens, nadat dat uit was gekomen van die hondenbegeleiders, in 2011 zijn ze gestopt met geurproeven. Omdat er te veel werd gefraudeerd. Oké, dus deze hele bewijslastmethodiek is niet meer... Na 2011 passen ze hem niet meer toe. Omdat hij te gevoelig is voor fraude. Ja. Maar goed, dus Lauwers was vrij in juli 2003... en moest weer voor de rechter komen, zoals het normaal is. Als een vonnis wordt vernietigd, kom je nog een keer bij een hof. En eigenlijk iedereen dacht, nu wordt hij vrijgesproken. Nou, wat gebeurde er toen? In die rechtszaak zei het OM, wacht even, we hebben op de blouse van de weduwe DNA-sporen gevonden van Lauwers. En vervolgens is bij die rechtszaak, bij de wijze waarop de deskundige het zeiden, heeft uiteindelijk dat gerechtshof in Den Bosch zegt Lauwers is schuldig, want hij heeft gelogen over Deventer. En de sporen op de blouse, DNA-sporen van hem, die moeten er tijdens de moord opgekomen zijn. En je hebt als rechter 2 bewijsmiddelen nodig. Ze hebben wel weggehaald het motief. Want Knoops kwam met dingen uit het dossier die bleek dat het motief was niet hard te maken. Dus Lauwers is veroordeeld op deze 2 punten. Want het motief was dat er geld vrij kwam en dat is dus nu niet meer bewezen. Ja. Maar ja, er kwam wel geld vrij, maar dat hij daar belang bij had. Ja, maar in de film wordt dat nog steeds aangevoerd. Maar daar gaat het nog even niet om. In het vonnis staat het niet meer. Nee, maar op basis waarvan is hij dan nu toch opnieuw veroordeeld? Veroordeeld op het feit dat hij in Deventer was, terwijl hij daarover liegt dat hij er niet was. Ja, dus die telefoonlijnverbinding. En het DNA-spoor op de blouse. Dat zijn de 2 componenten waardoor hij alsnog 12 jaar heeft gekregen. En dat was het moment waarop hij zei, jullie doen het weer. Want wat bedoelde hij met jullie doen het weer? Bij die geurproeven hebben jullie me ook genaaid. En nu vond hij, met die blouse naaien jullie me weer. Daarom is hij zo tekeer gegaan. En dat is die scène dat hij niet meer mee wilde. Maar hij is toch weer naar de gevangenis gegaan. En hij heeft daar uiteindelijk 9 jaar gezeten. Ik ga nu erop in op de argumenten die tegen hem spelen. Hoe hard waren die nou als je naar het dossier kijkt? Want dat is natuurlijk cruciaal. En nogmaals, als je de film hebt gezien, is je enige conclusie, hij heeft het zeker gedaan. Nou, dan gaan we even de punten. We gaan de eerste punten uit. Hij deed het voor het geld. En welke argumenten pleiten daar nou eigenlijk tegen? Persoonlijke argumenten. Hij had een goede baan. Werkte heel hard. Had een vrouw en kinderen van een jaar of 10. Had een eigen huis. Geen schulden, behalve zijn hypotheek. Simpele levensstijl. Dronk geen alcohol. Was bang voor vliegen. Ging altijd naar een camping ergens in Frankrijk. Dus er waren geen urgente redenen waarom hij veel geld nodig had. Logica. Waarom zou hij de moord plegen 10 dagen nadat het testament was veranderd? Wat voor urgentie was er om dat meteen te doen? Ja, want je trekt dan wel de aandacht op je. Het feit dat hij überhaupt verdachte werd, is logisch. Want hij is met het testament bezig. Er komt heel veel geld vrij. 3 miljoen gulden. De euro bestond toen nog niet. Dus op het moment dat je dan iemand zo kort na die handeling vermoordt, weet je dat je in het vizier komt. Ja, dus welke reden had hij qua logica om het meteen te doen? Maar eigenlijk, het tweede punt is veel belangrijker. Waarom zou hij de weduwe dan vervolgens wurgen, verslepen tot onder het schilderij en 5 messteken doen? Want de kenmerken van de moord is geen moord met financiële belangen, maar dat is een moord met emotie. Er is iets gebeurd bij de dader, waardoor hij dit soort handelingen heeft verricht. Die passen niet bij een moord vanuit financiële belangen. En ook dat is niet omdat ik dat verzin. Dat weet iedere profiler en dat weet ook iedere rechercheur. Ook dat beaamden die rechercheurs. Alleen in die tijd, omdat ze niet eens onderkenden dat hij versleept was enzovoort, was dat wat minder relevant. Maar met dat verslepen erbij zeggen ja. Dus het motief, ja, dat past niet. Trouwens, en dat is ook een hele belangrijke, Lauwers had een afspraak met een vergelijkbare stichting waarin hij samenwerking wilde. Die ook over psychiatrische patiënten ging. Die afspraak stond in zijn agenda, is niet doorgegaan omdat hij werd opgepakt.
Maar waarom zou hij met een andere stichting de intentie hebben om te samen te werken, als zijn doel was, ik wil dat geld vooral naar me toe halen? Ja, precies. En by the way, als je executeur testamentair bent, moet je daarna verantwoording afleggen. Het is echt niet zo, ik ben executeur testamentair, bingo. Nee, precies. Je bent dan in zo'n stichting betrokken en dan is er nog zoiets als een code goed gedrag. Dus je kunt niet ongezien zomaar dingen doen. Nou, en de juridische argumenten zijn, ook de rechter heeft in 2004 motief eruit gehaald. Omdat de rechter vond dat hij niet hard aangetoond kon worden. Nou, dit is het geldgedeelte wat je eigenlijk hiermee achter je kan plaatsen. Dan gaan we naar het volgende component. Want er waren 2 componenten waar hij wel op is veroordeeld. Namelijk in Deventer geweest, terwijl je daarover gelogen hebt. En DNA op de blouse. We gaan over het telefoongesprek. En je ziet hier het deel waar Lauwers gereden zou hebben, volgens zijn zeggen. Hij zei dat hij rond 8 uur bij Harderwijk in een file zat. Dat hij daarna doorreed. En ergens daarna heeft hij de weduwe gebeld om maar iets door te geven. Hij was 's morgens geweest. En volgens eigen zeggen moest hij alleen een bedrag opgeven wat fiscaal belangrijk was. En uiteindelijk heeft hij om 20:36 dat telefoontje gepleegd wat heel kort was. En dat zal ergens daar geweest zijn op die weg. En je ziet daar rechtsonder Deventer en daar stond de antenne. Dit is een antenne. En het interessante ook is, zo'n antenne heeft in Deventer had 13 stations. En al die stations staan op een verschillende richting. Dus de ene staat naar het noordwesten, zuidoosten enzovoort. Degene van die 13 die hem aangetikt heeft, was precies die in de richting ging van de A28. Op de plek waar Lauwers geweest was. Dus van de 13 die hij aangeklikt had, klikte hij precies diegene aan die wel de juiste richting had. En niet bijvoorbeeld in de richting van Zutphen. Ja, dat is een interessant detail. Was een interessant detail. Is ook niet opgemerkt destijds. Maar is wel vastgesteld. 300 graden noord heette dat, de plek. Nou, dit is dus die afstand. Hè, dus de plek waar het geweest is. De plek bij Nunspeet naar het Harde. En dit is Deventer. Nou, wat is nou het fascinerende? Op de avond, op die dag, waren er bijzondere atmosferische omstandigheden. En wat betekent dat? Normaal wordt hoe hoger je bent in de lucht, hoe kouder de lagen zijn. En dat is normaal. Maar op bepaalde momenten, en zeker in de september, oktober, kan het zijn dat er een warme lucht hoger ligt. Dus hier koud, dan wat warmer en dan koud. En wat gebeurt er dan? Dan werkt het als een soort spiegel. Dan kunnen signalen afketsen op die warme lucht en ketsen weer naar beneden. Waardoor je op veel grotere afstanden dan normaal verbinding kan doen. Want normaal bij verbindingen gaat het allemaal de lucht in. Dus als je te ver af bent, ontvang je het niet. Maar het kan weer kaatsen. En dat groene wat je hier ziet, is het bodemprofiel. Want de Veluwe is ongeveer 50 meter hoog. En de antenne is bepaald hoog. Dus op bepaalde plekken op de A28 kon je, als je verrekijker had, kon je de Deventer antenne zien. Maar goed, die meteorologische omstandigheden waren bijzonder. En wat gebeurt er dan die avond? Ook als je terugkijkt naar historische gegevens van die tijd. Die avond waren bijzondere omstandigheden. En ik ben benaderd door een zendamateur ergens in 2016, 17. En ik kan naar hem luisteren wat hij me toen geschreven heeft over hij als zendamateur en over die bijzondere avond. Ja, we horen nu een audiofragment. Dat is niet van hem, dat is ingesproken, maar dat is eigenlijk een transcriptie van wat hij aan jou schreef. Ja, en je ziet hier ook nog een deel van zijn tekst. Fascinerende tekst. Ik ben een bevoegd zendamateur. De kennis van optredende atmosferische omstandigheden maken onderdeel uit van de opleiding en examens voor zendamateur. Ik schrijf er algemene artikelen over experimenten en onderzoekingen die zowel landelijk als internationaal worden overgenomen en gepubliceerd. Eind september 1999 was ik bij een collega-zendamateur in Utrecht. Die avond reed ik naar mijn huis in Drenthe, meer dan 160 kilometer verwijderd van Utrecht. Ik dacht dat ik rond 9 uur 's avonds vertrok. Ik reed onder andere over de A28 vanaf Hoevelaken richting Zwolle. Vanuit mijn auto had ik met mijn zendapparatuur verbinding met mijn vriend in Utrecht, ook een bevoegd zendamateur.
Normaliter valt die verbinding na ongeveer 20 kilometer weg. Maar tot mijn verbazing bleef deze verbinding intact totdat ik thuis was, meer dan 160 kilometer van Utrecht. Toen ik het thuis ook nog met mijn portofoon probeerde, die gaat normaal over 10 kilometer, lukte het ook. Dit waren blijkbaar uitzonderlijke atmosferische omstandigheden die maar heel sporadisch voorkomen, waardoor radioverbindingen over heel lange afstanden kunnen worden gelegd. Een poos later las ik over de Deventer-moordzaak en de kwestie van het telefoongesprek dat Lauwers al dan niet vanaf de A28 had gevoerd. Het gesprek was afgehandeld via de telefoonmast in Deventer en dat zou onmogelijk zijn als de heer Lauwers daar gereden had volgens justitie. Maar uit eigen ervaring wist ik heel zeker dat er in die tijd abnormale atmosferische omstandigheden waren geweest, waardoor een dergelijke verbinding toch best mogelijk had kunnen zijn. Om mijn burgerplicht te doen en mijn gevoel van rechtvaardigheid waar te maken, heb ik toen met de politie in Deventer gebeld. Ik werd doorverbonden met iemand die betrokken was bij het onderzoek naar de moord en vertelde mijn ervaring over de bijzondere atmosferische omstandigheden en dat Lauwers in de buurt van Nunspeet het zeker mogelijk was dat hij via de telefoonmast in Deventer gebeld zou kunnen hebben. Dat gesprek werd een zeer onplezierige ervaring. Op zeer autoritaire toon werd mij te verstaan gegeven dat dit een broodje aap was. Ik moest daarmee stoppen omdat ik anders vervolgd zou kunnen worden, omdat ik het onderzoek onnodig aan het belasten was. Ik had toen en nu een broze gezondheid en heb me er daarom verder niet mee bemoeid. Nu las ik in de krant over het onderzoek van TNO over dit telefoongesprek en wil met mijn verhaal naar buiten komen om duidelijk te maken dat er terdege verbindingen over langere afstanden onder bijzondere condities mogelijk zijn. Erg jammer dat de betrokken politiefunctionaris mijn zienswijze als ongeloofwaardig afdeed. Uiteraard ben ik bereid dit onder ede te verklaren, omdat mijn beschrijving de waarheid is en niets dan de waarheid. Tja, een heel bijzondere verklaring van een zendamateur die dus ook nog eens geïntimideerd is door de politie. De man leeft niet meer, begrijp ik, hè? Maar dit is hele belangrijke informatie die hij proefondervindelijk heeft mogen ervaren op de avond van de moord. Ja. Maar dat is niet het enige. We gaan nog verder. Wat was namelijk ook bijzonder. Lauwers meldde meteen toen hij werd aangehouden, toen ze vroegen wat heb je gedaan op die avond. Toen vertelde ik dat hij uit Utrecht kwam en bij Harderwijk in een file was geraakt waar hij een tijdje in had gestaan. En daarna is hij weer doorgereden. En dat was rond 8 uur. En de politie heeft vervolgens nagegaan, ja, bestond die file wel? En die heeft gevraagd bij de ANWB, bij Wegenverkeer. En ook bij Rijkswaterstaat, want er waren werkzaamheden aan de weg. Dat heeft Lauwers ook gezegd. Er was een wegversmalling, er stonden allemaal borden enzovoort. En er werd beaamd dat er inderdaad wegversmallingen waren. En dat er ook inderdaad om 8 uur een duidelijke file stond. Maar die was niet op de radio omgeroepen. En het interessante is natuurlijk, als hij om 8 uur echt in die file heeft gestaan, kon hij niet om 8:30 in Deventer zijn. En dan zou zijn verhaal waar zijn. Dan is eigenlijk die file eigenlijk een soort alibi voor hem. Want hij zegt, nou, rond 8 uur, uiteindelijk om 20:36 doet hij dat telefoongesprek. Dat was kort na de file. Nou, en dan komt het. Dit is dus al informatie die er toen was. Maar desondanks, politie heeft dat eigenlijk gezegd. Ja, zei het OM, hij heeft van die file gehoord van andere mensen. Dus hij roept die file nu als alibi. Maar dat kan niet waar zijn, want dat heeft hij van anderen gehoord. Interessant is, Lauwers heeft dit nooit als alibi gemeld. Het was pas toen het onderzoek in 2006 door ons werd gehouden. En toen zeiden ja, die file. En we zagen het dossier dat de politie wist dat er echt een file stond. Toen beseften we, wacht even, dit is heel belangrijk. En was ook vrij cruciale informatie als alibi. Maar het mooie is, dat Cold Case Team heeft dit onderwerp ook onderzocht. En die zegt ook, bij buitengewone radiopropagatie kan het zijn dat je van de A28 Deventer aanklikt. En hier staat ook in het rapport van het Cold Case Team van de Hoge Raad. In elk geval had deze mogelijkheid niet zonder meer mogen worden genegeerd. Dus het Cold Case Team constateert dat de verklaring ook van die zendamateur geen broodje aap is, zoals tegen hem werd verteld door de politie. En zeggen tenslotte, maar de verklaringen van Lauwers lijken door de vondst uit ons onderzoek aannemelijker dan destijds werd ingeschat. Dit is hij is veroordeeld omdat hij gelogen heeft. Een cold case team zegt vervolgens, het zou best wel waar kunnen zijn. En juist die file van bij Harderwijk om 8 uur is een extra argument dat hij daar geweest moet zijn.
Ja. En niet dat hij dat verzonnen heeft of zo. En als hij dat verzonnen zou hebben als alibi, zou hij dat onmiddellijk aangevoerd hebben. Maar ik stond toch in Harderwijk in die file. Waarom? Maar dat heeft hij amper gedaan. Daar is hij amper op ingegaan. Dus hij heeft zoiets niet verzonnen of zo. En het is moeilijk te verzinnen een file als hij niet werkelijk er gestaan heeft. Precies. Oké, dat is dus het argument, je hebt gelogen over Deventer dat je daar was, is hiermee eigenlijk ontkracht. Ja, in ieder geval niet bewezen. Ja, maar ook ontkracht dat hij wel zeker gelogen zal hebben. Ja, precies. Dat is niet meer hard te maken. Dat zegt dat cold case team ook. Ja, Maurice, dan is er ook DNA op de blouse van de weduwe gevonden. En daar heb jij ook het een en ander over te melden. Ja, er werd gezegd door de deskundigen van het NFI dat niet alleen DNA gevonden was op de blouse van Lauwers, maar ook de plekken waarop. En die zouden er eigenlijk alleen maar opgekomen kunnen zijn tijdens de moord. En dat nam het Hof ook over. Maar de vraag is, kunnen er geen andere redenen zijn dat het DNA op die blouse is terechtgekomen? Ja, want als het DNA tijdens de moord op de blouse is gekomen, is dat in de avond gebeurd. Hè? Ja. Want dat is dan de aanname. Ja. En over DNA, mensen hebben vaak het gevoel, maar DNA, dan weet je het meteen. Nou ja, als iemand verkracht is en ze vinden zaad, en in het zaad zit DNA van iemand, dan is de kans groot, heel groot, dat dat de dader is. Maar DNA, op allerlei plekken kan je DNA achterlaten. Dus, en wat is er nu gebeurd? In 2006 hebben we contact gezocht met een grote Amerikaanse deskundige, professor Dan Crane, die in honderden zaken, zowel voor de OM als voor de verdediging, DNA-onderzoek heeft gedaan. Ja, laten we even kijken naar dat fragment van deze deskundige Dan Crane. It can be a very powerful tool in a criminal investigation, but it really needs to be borne in mind that the presence of a DNA profile doesn't necessarily say anything about the time frame or the circumstances under which that DNA arrived at that particular location. Ja, dat was de Amerikaanse DNA-deskundige Dan Crane in het tv-programma Caro Reporter 2006. Wat is met deze informatie gedaan? Ja, dit is in 2006, dus al na de veroordeling. Maar dit soort informatie is wel gebruikt door Knoops bij herzieningsverzoek. Maar je moet belangrijk bedenken, juist als je DNA-sporen wil onderzoeken, dan moet je echt er 100% van overtuigd zijn dat als jij een blouse hebt waar je de sporen op zoekt, dat die blouse precies in dezelfde staat is als op plaatsdelict. Want je doet dat onderzoek niet op plaatsdelict, je doet dat later. Dus er zijn zware eisen worden gesteld aan die bewijsmiddelen. En bijvoorbeeld een blouse of een ander kledingstuk moet onmiddellijk van het lichaam verwijderd worden, moet op een bepaalde manier gedroogd worden en dan niet gevouwen, maar op een hele bijzondere manier bewaard worden. En dan kan je er onderzoek aan doen en weet je, er is niks verkeerd gebeurd. Want je moet bedenken, er kan heel veel gebeuren als je zo'n kledingstuk niet goed behandelt. Er kunnen sporen van een ene plek naar de andere plek gaan. DNA zie je niet. Dus je weet ook niet precies wat er gebeurd is. Als je dit tegen dat aanhoudt, kan het zijn dat het van een arm naar een hier gaat. Dus het moet echt perfect bewaard worden om goede conclusies te trekken. Nou, ja. Maar ik volg je helemaal, hè, dat er zorgvuldig mee omgegaan moet worden. Maar of het DNA nou hier of daar zit, er is kennelijk DNA gevonden van Lauwers op de blouse. Ja, alleen Lauwers was 's morgens bij de weduwe geweest. Dus als het dat is wat hij zegt. Ja, dat is wat hij zegt en dat is ook wel hard te maken op basis van bewijzen. Want het telefoongesprek 's avonds ging ook als aanleiding van wat er 's morgens is geweest. Dus hij is er 's morgens geweest, dat is evident. Maar wat er gebeurd is, wat is er met die blouse gebeurd? Nou, kijk even naar de blouse. Links zie je hoe die op plaatsdelict was. Het was een nieuwe blouse, vrij nieuwe blouse die er keurig uitzag. Rechts zie je de blouse, na 4 jaar bij het NFI. Dat is het moment waarop het DNA-onderzoek is gedaan. Als je goed kijkt, zie je ontzettend veel kreukels. En dat heet kreukels die je ook wel eens nodig hebt te doen met strijken. Als je gewassen hebt en iets droogt op met kreukels, dan moet je strijken om die kreukels weg te halen. En deze kreukels die je bijvoorbeeld ziet, die zijn er ingekomen omdat de blouse gekreukt is bewaard. En niet meteen uitgehangen.
Ja, de blouse ziet er eigenlijk slechter uit dan aangetroffen bij het lichaam. Want bij het lichaam is het volgens mij netjes gestreken. En daar is het een beetje verfomfaaid. Ja, maar dat betekent dat je grote risico's kan hebben gelopen over hoe sporen zich over die blouse kunnen verspreid hebben. Waarbij je ook nog moet bedenken, er zijn bloedvlekken gevonden door het NFI op de blouse die er nog niet waren op plaatsdelict. Dat is het Nederlands Forensisch Instituut, hè? Exact. En die vinden dus, kijk maar, links op plaatsdelict. En die blauwe cirkeltjes, dat zijn die diamantjes op de blouse, als het ware. Ja. Daardoor kan je tellen. En dan zie je links dat gebied links van die blauwe vlakjes is schoon. En rechts zie je, daar zitten gewoon bloedvlekken. Waarom is dat zo belangrijk? Nou, en het NFI heeft deze ook gevonden, hè, die bloedvlekken. Die bloedvlekken geven aan dat de blouse dermate slecht is behandeld dat er nieuwe sporen opgekomen zijn. Ja. En op het moment dat je nieuwe sporen op een blouse hebt, weet je van de andere sporen niet of ze er nou waren op het plaatsdelict, of dat ze later er gekomen zijn doordat er met de blouse veel is gebeurd. En dat er veel is gebeurd met de blouse, dat blijkt bijvoorbeeld. 'S'avonds is de politie naar het mortuarium gekomen om dingen veilig te stellen. Die hebben ook de blouse geopend. Want dat zie je ook. Knopen zijn open terwijl ze op het plaatsdelict gesloten zijn. Maar latere foto's laten het open zien. En ze hebben waarschijnlijk door de dingen die ze gedaan hebben, per ongeluk ook sporen verspreid over de blouse, waardoor je die bloedvlekken extra hebt. Ja, maar dan zou je kunnen zeggen, oké, er zijn sporen verspreid die er al waren. Dus het is misschien niet meer op dezelfde plek, maar het zijn nog wel steeds dezelfde bronmaterialen. Jawel, met als enige aantekening dat het NFI en ook de rechter veel waarde hecht aan de plek waarop de sporen gevonden zijn. Ja. Die sporen zouden, omdat ze op die plek waren, zouden ze indicatief zijn. Maar besef, er is nog iets gebeurd. De blouse was een tijdje zoek. Want wat hebben ze gedaan? Die blouse heeft niet zorgvuldig bewaard gebleven. Die is op een gegeven moment van het NFI teruggestuurd in een A4-envelop voordat het DNA was onderzocht. Een A4 kartonnen doosje waar de blouse helemaal in opgevouwen is. Die heeft vervolgens een aantal jaren op zolder gelegen bij de politie in Deventer. En toen ze hem in oktober, november 2003 nodig hadden, schreef ze, hij is zoek, we kunnen hem niet vinden. Uiteindelijk hebben ze gevonden. Daarna zijn ze DNA-onderzoek gaan doen en hebben ze die conclusies getrokken. Terwijl ik zeg, als gekscherend, ze hebben ongeveer bijna alles gedaan met die blouse, behalve de auto van de hoofdcommissaris ermee gewassen. En dat is wat Dan Crane en eigenlijk alle andere deskundigen zeggen. Jij kan geen zware conclusies trekken aan dat DNA en de plekken van het DNA als er zo'n puinhoop van dat blouse is gemaakt. Het interessante is, dat cold case team zegt dat ook. Dat cold case team van de Hoge Raad gaat ook diep in op die blouse. En die zegt, je kan het lezen, de bevindingen in deze review maken duidelijk dat het sporenbeeld op de blouse ten tijde van het veiligstellen bij de sectie is veranderd ten opzichte van de oorspronkelijke situatie, zoals die is aangetroffen op de plaatsdelict. Die zegt, het is anders. Ja, maar het komt op mij toch een beetje over als er is een onhandige, misschien amateuristische vormfout gemaakt. Maar het DNA op de blouse van mevrouw Wittenberg was er wel, van Lauwers. Dus als ik er neutraal naar kijk, dan denk ik van dat DNA komt er toch niet zomaar. Dat zullen ze er niet opgeplaatst hebben. Dat mag je althans aannemen. Ja, maar hij was bij de weduwe. Ja. Hij heeft hooikoorts. Hij stond dicht bij haar te praten, want ze heeft hem een brief getoond. Ja. Als hij gehoest of met consumptie spreekt, de hoeveelheid DNA is al genoeg om door één klein speekseldruppeltje. En als er na de blouse op allerlei manieren is mishandeld, dan kan dat kleine druppeltje op allerlei plekken op de blouse terechtgekomen zijn. Mm-hmm. En daarom zijn die eisen heb ik niet van tevoren geformuleerd. Dat is forensische eisen die je moet stellen als je onderzoek doet. Omdat anders je conclusies kunnen heel fout zijn. En dat is precies wat dat cold case team zegt. Kijk maar, het cold case team zegt in 2022... voorgaande bevindingen maken dat er zeer omzichtig dient te worden omgegaan
met de interpretatie van resultaten van inmiddels verrichte onderzoeken aan de blouse. Nou, dat is precies wat Dan Crane voor gewaarschuwd heeft. Maar dat is wel, hij is veroordeeld door die sporen waarvan het cold case team zegt, ja, kom nou, daar moet je wel veel voorzichtig mee omgaan. Juist omdat er zoveel aanwijzingen zijn. Als je nieuwe bloedsporen vindt, dan kan je van ieder ander spoor wat je daarna vindt niet meer zeggen, dat zat er al tijdens de moord. Dat kan er ook later opgekomen zijn. Want als hier bijvoorbeeld een klein speekseldruppeltje zit en ik vouw het niet op, maar ik doe het in een zak, dan kan dat speekseldruppeltje op alle plekken terechtgekomen zijn. Ja, en misschien ook belangrijk, het kan ook gewoon die ochtend erop zijn gekomen, want hij ontkent ook niet dat hij haar heeft bezocht. Nee, hij is 's ochtends bij haar geweest, hij heeft haar waarschijnlijk een hand gegeven. Dus ze zijn in elkaars nabijheid geweest. Ja. En misschien heeft hij er wel even aangeraakt of geholpen met iets. Dus theoretisch is het ook helemaal niet ondenkbaar dat er DNA op haar blouse zit. De vraag is alleen, bewijst dat hij haar vermoord heeft? In mijn optiek is dat geen bewijs, want ze zijn in elkaars nabijheid geweest. Dus er kan ook DNA op de blouse zitten. Ja, maar dat is exact ook de conclusie van het cold case team. Deze blouse, dit bewijs is te zwak om iemand op te veroordelen. Dus het cold case team haalt als ware de 2 bewijsmiddelen waar Lauwers door veroordeeld is eigenlijk onderuit. Want die zegt het is allemaal veel minder sterk dan het bewijs wat er toen gedacht wordt. En impliciet zeiden ze, ja, als de rechters dit ook wisten in 2004, dan hadden ze hem niet veroordeeld. Ja, dus eigenlijk wat je hier zegt is niet zozeer dat jij vindt dat je gelijk hebt, want dat vind je, maar dat het cold case team eigenlijk al aantoont dat jouw argumenten valide zijn. Ja, en dat is in 2022 uitgekomen. Maar nu zijn er mensen, ook op basis van de film, die zeggen, maar er zijn een paar dingen die toch anders in elkaar zitten. Want in de veroordeling wordt iets gezegd. Dit is een scène uit de veroordeling. Bas Haan die bij Lauwers op bezoek is. En die heeft het erover. Lauwers zou gezegd hebben dat ze een rode jurk aan had. Dus ze heeft geen blouse aangehad. Dus al het argumenten die nu aangevoerd worden van, ja, het is er opgekomen 's morgens, dat kan niet, want ze had de blouse niet aan. En dat zegt hij ook tegen Lauwers. U zegt zelf dat ze iets roods aan had. Dus dat kan helemaal niet die blouse zijn geweest. Dus dan moet het er 's avonds opgekomen zijn. Dat is ook wat in het boek staat en wat in die film wordt uitgebeeld. Ja, doordat het DNA wat op de blouse zit nu wordt gekoppeld aan het moment van de moord, wordt er wel degelijk gezegd, er is een verband en dus heeft hij het wel gedaan. Ja. Het is er niet op een ander moment opgekomen. Het is er niet 's morgens opgekomen, want toen had ze geen blouse aan. Had ze iets anders aan. En wat is de argumentatie? Dat zeg je zelf. Kijk maar. Dit zegt Lauwers in zijn dagboek. Hij zegt, ik weet niet meer wat ze aan had, een jurk of een mantelpakje, maar de kleur was rood. Maar als ik dit zo lees, dan ten eerste twijfelt hij. Hij zegt wel een jurk of een mantelpakje. Hij zegt rood. Maar als ik nu een rood jasje zou hebben aangehad, dan zou je waarschijnlijk zeggen, hij had iets roods aan. Maar dan zeg je niet dat ik niet ook een witte blouse aan had. En dat is de kern. Zowel in de podcast als in de film wordt gedaan of Lauwers zelf zich opgehangen heeft dat ze een rode jurk had. Maar hij zegt het veel relativerende, namelijk mantelpakje. Mijn moeder droeg veel mantelpakjes. Die had altijd een blouse eronder aan. En wat is nou het fascinerende? Dit is een foto door de politie gemaakt van de gang van de weduwe. Wat aan de kapstok hing. En je ziet het niet helemaal goed misschien. Maar dat rode wat je daar ziet is een Spencer. Dat is waarbij je geen mouwen hebt. Nou, en ze had ook een rode rok met knopen. Dus de kans is groot dat ze een rode rok had. Deze Spencer met een wit blouseje eronder. Ja, want je draagt een wollen Spencer niet op je huid. Daar heb je waarschijnlijk een blouseje of een t-shirt of iets onder. Zeker met een blote dit. Ja. Een vrouw van 60. Maar last but not least, de huishoudster die ochtend is geweest, wordt ook gevraagd, wat had die weduwe aan? En die zegt, nou, ze droeg altijd witte blouses, die ochtend ook. Dus het hele argument, Lauwers heeft zelf gezegd dat ze een rode jurk aan had, dus 's morgens had ze dat blouseje niet aan, dus het moet er 's avonds opgekomen zijn, wat in die film heel nadrukkelijk wordt gebracht, is op basis van het dossier onzin. Ja.
Maar als jij en ik dit kunnen beredeneren, hè, want volgens mij is het niet zo heel erg complex. Hoe kan het dan dat Bas Haan zo strak is in zijn gedachten dat blouseje er in de ochtend niet is geweest? Dat is toch een hele rare redenatie. Want het is toch bijna logisch dat ze ten eerste wat ze 's avonds aan had ze ook 's ochtends aan kunnen hebben. Want anders impliceert dat iemand zich heeft omgekleed. Kan. Maar dat hij zegt, ze had iets roods aan, betekent niet dat ze geen blouseje aan had. Dat kan hij toch ook beredeneren? Ja, maar dat is in het hele dossier zo. En bij het eind zullen we daar wat uitgebreider op ingaan, denk ik. Op veel punten wordt informatie gegeven die je moet versterken, het beeld wat je wil geven. Dus als jouw beeld is, Lauwers is de dader, dan ga je de dingen die je hebt gebruiken om dat te onderbouwen. En dan ga je dus de woorden die Lauwers zegt verdraaien. Want in de podcast wordt dat ook gedaan. De Deventer Mediazaak. Dat Lauwers zelf zegt dat ze een rode jurk aan had. Alleen het punt is, de luisteraar, de kijker, heeft het dossier niet. Dus als jij het dossier niet hebt, geloof je wat daar gezegd wordt. Ik ben regelmatig door mensen benaderd. Ja, je staat achter Lauwers. Maar weet je wel, hij heeft zelf gezegd, ze had een rode jurk aan. Dus hij heeft zichzelf opgehangen. Ja, maar dat is eigenlijk gewoon een interpretatie van mensen die daarmee aan de haal zijn gegaan. Want als we de quote lezen, dan zegt hij dat niet. Ja, maar hij zegt, die mensen die dat tegen me zeggen, die praten gewoon die journalisten na, die dat met veel aplomb presenteren, alsof dat het cruciale punt is waar de Lauwers hangt. En dat zie je eigenlijk in zo'n heel dossier. Dat allerlei punten die heel anders zijn als je het dossier kent, of in ieder geval heel anders ook uitgelegd kunnen worden, dat is niet wat ze aan het doen zijn, want ze willen maar één beeld geven. Lauwers is schuldig. Dus alles wat daar tegen pleit, wordt als het ware weggehaald, wordt of genegeerd of op een andere manier gezet, want er is nog een onderwerp. Er wordt ook nog gezegd, zowel in het boek als ook in de film, in het nagelvuil van de weduwe is DNA van Lauwers gevonden. Nou, als je dat hoort, denk je, die vrouw heeft nog, ze staan te verweren, heeft hem nog gekrapt. En in het nagelvuil is DNA van Lauwers. Dat klinkt als een sterk argument om hem te verdenken. En als je het dossier niet kent, denk je nou... Hoe komt er nou DNA onder haar nagels? Dan is er een schermutseling geweest. Ja, het is de logische fonds als je het zo hoort. Bas, dit is nieuws. Het is er niet aan ons om voor rechtertje te gaan spelen. Wat stelt hij het allemaal van? Privédetectives? Follow the money. Wie zijn jullie? Wie zijn jullie? In 2003 heeft het NRV de nagels onderzocht. Wat gebeurt er? Op de avond van de moord zijn die politieagenten naar het mortuarium gegaan en hebben de nagels afgeknipt. Hebben ze trouwens met 1 schaartje gedaan. En 5 nagels in de ene potje en 5 nagels in het andere potje. Met 1 schaartje, is dat niet volgens het protocol? Nou, je grote gevaar is in ieder geval dat je van dat schaartje ook nog sporen kan meenemen van de een naar de ander. Dus je zou eigenlijk per nagel een schoon schaartje moeten gebruiken om te voorkomen dat het niet... Nou, als je per nagel wil onderzoeken, wat ze niet gedaan hebben, dan moet je dat zo doen. Maar wat ook nog kan zijn, deze onderzoekers hadden, dat weten we, die blouse onderzocht. Dus het kan zijn, zonder dat ze dat beseffen, dat ze bij dat onderzoek van de blouse met hun handschoenen, dat ze daar ook DNA van Lauwers op hun handschoenen hadden. En als ze daarna die nagels pakken, ze knippen en met hun handschoenen doen ze het in een potje, kan daar ook iets gebeurd zijn. Maar wat veel belangrijker is, wat hier bij nummer 1 staat. In 2003 heeft het NRV de nagels onderzocht en heeft geen DNA gevonden. Maar in latere instantie wel. Maar in 2006 is er een onderzoek gedaan wat veel dieper gegaan wordt. Het PCR, weet je wel? Dat we nog... De PCR-test, we kennen. Dus als je veel meer verdubbelt, blijkt er inderdaad iets van DNA gevonden te kunnen. Ja, maar dat weten we van de corona-PCR-testen. Dat als je meer cycles draait... Hè, ja, je moet het... Je vermenigvuldigt als het ware DNA. Ja, maar de fout-positieven worden ook exponentieel hoger. Ja, maar dit is geen fout positief geweest. Ja. Maar dit geeft alleen aan dat het DNA wat er was, moet heel weinig geweest zijn. Ja, anders hoef je het niet zo te... Hè? Anders hadden ze het gevonden in 2003. Precies. En dat kan dus zijn dat, en dat blijkt ook uit ander onderzoek... Maar het is wel gevonden. Jawel, maar als jij
onderzoek doet op nagels van jou, willekeurig, daar zijn onderzoeken van. Willekeurige nagels pakt, niet van mensen die vermoord zijn, maar gewoon van jou en mij. 75% van de gevallen hebben we DNA van andere mensen op onze nagels. Ja, want ik heb jou vandaag gesproken, ik heb jou een hand gegeven, we hebben aan een tafel gezeten. Als ik nu zou worden onderzocht, is de kans dus aanwezig dat er nu DNA van jou op mijn nagels zit. Want ik heb je een hand gegeven. En andersom? Ja. Ja, maar dat betekent nog niet dat ik jou iets heb aangedaan. En het betekent ook niet als jij, God bewaart, vermoord wordt aangetroffen, dat ik dan de dader ben omdat het DNA op jouw nagels zit. En juist omdat ze onder het nagelvuil, het zware onderzoek in 2003, niets gevonden hebben van Lauwers, betekent het dus zeker dat het niet is. Ze heeft gekrapt en ze heeft huidcellen meegenomen. Want dan hadden ze het in 2003 gevonden. Ja, maar toch even, hè. Nagelvuil impliceert voor mij, althans, daar denk ik meteen aan de plek echt onder de nagel. Dan denk ik wel aan krabben verweren. Terwijl als ik denk aan DNA op mijn nagels, dan denk ik aan een hand geven. Dus ik krijg er wel een ander gevoel bij. Ja, maar dat is de manier waarop het dan gepresenteerd wordt. Ja, precies. Want als het in 2003 was gevonden, dan was het slechter voor Lauwers geweest. Want dan was het relatief veel. Maar dat was ook nog niet 100%, maar dat maakt niet uit. Maar juist omdat het niet gevonden was, betekent dat het zo weinig was dat het in ieder geval niet is omdat ze zich verweerd heeft bij de moord, hem gekrapt heeft. Want dan zou het in 2003 al gevonden zijn. Ja, en dan is er volgens mij nog een punt, want de nageltjes zijn geknipt, bij elkaar gegooid in een potje. Dat betekent toch ook dat het vuil, waar het ook zou hebben gezeten, over de hele nagel zich kan hebben verspreid, waardoor je niet meer weet of het nou nagelvuil van onder de nagel of van op de nagel. Exact. Want dat is toch wel een belangrijk detail. Als het echt onder de nagel zit, dan zou je eerder denken aan krabben en verweren dan dat het op de nagel zit, omdat je elkaar een hand geeft. Maar zo is het niet bewaard. En het onderzoek van die nagels was dus 4 jaar na de moord en 7 jaar na de moord. En ook daar zie je dat de wijze waarop alles bewaard is, verdiende ook geen schoonheidsprijs. Nee, dus verre van zorgvuldig dit. Verre van zorgvuldig. Maar even resume, het zijn niet eens per se jouw argumenten. Het is het cold case team, de politie zelf, die concludeert dat de bewijslast waarop hij veroordeeld is, zwak is. Ja. Maar dat is toch een heel belangrijk gegeven. Ja, het is niet alleen maar Maurice de Hond die iets vindt. Het is het cold case team, mind you, die het onderuit haalt eigenlijk, dat er zwak bewijs is. Van de Hoge Raad. Terwijl die als het ware bevestigt wat wij in 2006, 2007 zelf ook al hadden onderzocht. Maar door het OM altijd werd genegeerd. Maar nu is het cold case team die dat zegt. We zijn vandaag hier om uw zaak te behandelen. Een zaak die inmiddels in de media bekend staat als de Deventer-moordzaak. In de veroordeling deel 1 heb je kunnen zien hoe belangrijke aanwijzingen rondom de toedracht van de moord zijn genegeerd. Het lichaam is versleept en de messteken zijn nadat de weduwe was gewurgd aangebracht en duiden op een emotionele daad die veel meer past bij het profiel van Michael de Jong dan Ernest Lauwers. Uiteraard is dat niet bewezen, maar nu het cold case team de 2 bewijzen waarop Lauwers ten tweede male is veroordeeld in twijfel trekt, is het logisch opnieuw naar de Jong te kijken. In deel 2 gaan we dieper in op Michael de Jong, die bij nader inzien geen alibi meer had op de avond van de moord. Het feit dat hij een messenverzameling had van het type mes dat exact overeenkomt met het moordwapen. Dat hij een politie-informant was, al dus een zeer betrouwbare klokkenluider. Maar belangrijker nog, we zoomen in op het bewijs dat buiten beeld is gehouden in zowel de film als de rechtszaak. En cruciaal materiaal is om de juiste dader aan te wijzen. Blackbox verkeert in zwaar weer. De donaties zijn al maanden niet meer afdoende. Daarom hebben we harde keuzes gemaakt. Keuzes om te blijven bestaan en toch minimaal 3 keer per week een kwalitatieve uitzending te leveren, zoals jullie van ons gewend zijn. We geven niet op, want dat is precies wat onze tegenstander hoopt. Dat we gedemotiveerd raken en misschien wel ermee stoppen. Maar nee, wij blijven hier op onze post. Want er is werk aan de winkel. En we zijn strijdvaardiger dan ooit. Zoals jullie hebben kunnen zien in onze speciale live-uitzending op 3 juni jongstleden,
hebben we een helder plan waarmee we ook weer kunnen opveren als het tij keert. Want dit is geen eindpunt. Dit is een hobbel. Maar we hebben wel jullie hulp nodig. En wij met ons hele team leven in vertrouwen. Vertrouwen dat jullie ons niet laten vallen in deze lastige fase. Vertrouwen dat we samen de doelstelling van onze crowdfund-campagne gaan realiseren. Dank daarvoor. Namens mij, namens ons hele team en eigenlijk namens alle Nederlanders die eerlijke verslaggeving verdienen. Dank daarvoor en op naar een solide basis waarmee we zorgen dat Blackbox blijft bestaan.